De elektronische vrachtbrief is bezig aan een flinke opmars binnen de logistieke sector. Nu vanaf april 2022 ook in Duitsland vrachtwagenchauffeurs zonder papieren documenten de weg op mogen, komt een papierloos wegtransport in Europa steeds dichterbij. Met hulp van Logistics Community Brabant heeft het Venloze Scheutenglas de overstap naar een papierloos systeem reeds gemaakt. De marktleider in vakglas levert sinds 1950 kwalitatief hoogstaande glasproducten aan de internationale bouwindustrie. De invoering van de elektronische vrachtbrief, of ECMR, levert het bedrijf grote voordelen op. De voordelen moet je zien in tijdswinst. We hebben alles veel sneller digitaal ter beschikking gesteld. Dat komt uit onze ERP-systemen. We hebben minder kans op fouten. En dat bespaart weer een hoop werk om het allemaal te corrigeren. En we hebben minder papierstroom, wat weer goed is voor onze duurzaamheid. We hebben verschillende items in de ICMR zitten. We maken onderhand digitale foto's. Die slaan wij op bij onze afleveringen en dan kunnen de klant weer in het klantportaal terugzien wat er afgeleverd is. Maar wij scannen ook alle glasbokken die wij uitleveren en de bokken die wij weer ophalen. En die data die halen wij terug naar ons ERP-systeem toe om daar de registratie dekkend te krijgen. De software voor de digitale vrachtbrief van Scheutenglas wordt geleverd door Collect & Go, dat zoveel mogelijk maatwerk levert om de overgang van papier naar digitaal zo soepel mogelijk te laten verlopen. Het systeem moet voor iedereen betrouwbaar zijn en goed binnen de organisatie passen. Hier heb ik een setje documenten zoals Scheutenglas deze meegaf aan de chauffeurs. En deze papieren vrachtbrief is vervangen door de digitale vrachtbrief. En daarmee kunnen chauffeurs in hun dagelijkse werk handtekeningen laten zetten door de klant voor ontvangst van de goederen. Als ze deze niet kunnen laten zien bij controle, dan krijgen ze daarvoor een boete. En het is dus belangrijk dat die administratie goed geregeld is voor chauffeurs. En wij zijn gespecialiseerd om dat voor onze klanten te regelen. En ja, dat scheelt een hoop papierwerk. En chauffeurs worden daar blij van, want die kunnen rijden en hebben geen administratie meer. Wij zijn initiatiefnemer van een samenwerking tussen ECMR-aanbieders. En in die samenwerking wisselen we data met elkaar uit, zodat het voor de chauffeur eigenlijk heel makkelijk wordt. Hij kan in zijn eigen proces blijven werken. Hij tekent de opdrachten en daarmee kunnen wij ook zorgen dat wij die handtekeningen weer doorgeven aan iemand anders. Zodat de vrachtbrief daarmee ook afgehandeld kan worden. En dat je dus niet allerlei verschillende apps nodig hebt. De veiligheid en opslag van gegevens is extreem belangrijk. Wij zijn verplicht om de data 5 jaar op te slaan vanuit de overheid. En de beveiliging is georganiseerd met hele goede cloud software die extreem goed beveiligd is. Logistics Community Brabant helpt bedrijven met de omschakeling naar de elektronische vrachtbrief. Het lijkt erop dat bedrijven een koudwatervrees hebben om de overstap te maken. Ondernemingen hebben het druk en zien niet altijd de voordelen van de digitale vrachtbrief op korte termijn. En natuurlijk vraagt het ook om tijdsinvestering. Logistics Community Brabant is deelnemer in het DALI-project. En binnen het DALI-project ontwikkelen wij datagedreven toepassingen samen met bedrijven. En de digitale vrachtbrief is daar een voorbeeld van. Het LCB kan met de studenten van de HBO- en WO-opleidingen logistiek bedrijven helpen met de overstap naar de digitale vrachtbrief. En dat kan door enerzijds dat studenten duidelijk maken wat de toegevoegde waarde is voor het betreffende bedrijf. En anderzijds ook helpen met de daadwerkelijke implementatie van de digitale vrachtbrief. En op die manier hopen we dat we de drempel wegnemen en dat steeds meer bedrijven profiteren van de voordelen van dit instrument. Ook bij Scheutenglas was de overgang naar het ECMR voor de chauffeurs en medewerkers even wennen. Maar inmiddels wordt er naar volle tevredenheid mee gewerkt. We hadden chauffeurs erbij zitten die al jarenlang altijd in de papieren werkten. En op een gegeven moment ga je een veranderingsproces inzetten. En men keek er ontzettend tegenop. En een van de chauffeurs die gaf me ook aan, ja, dat gaat nooit lukken, dat is allemaal veel te ver voor mij. En op een gegeven moment hadden we het goed uitgelegd. We hadden hun erbij gehaald met een stukje tekst en uitleg laten zien hoe het werkt. En 14 dagen later sprak ik die chauffeur en die zei van geweldig, was dat alles? Binnenkort kan alle administratie binnen Europa digitaal afgehandeld worden. Een belangrijke stap in de richting van een duurzame logistiek. In de afgelopen jaren hebben we een snelle groei gezien in de adoptie van ECMR. In de komende jaren zal zich dat verder doorzetten omdat het voor grotere verladers en producenten enorme voordelen biedt. En je ziet ook dat er steeds meer functionaliteiten bij komen, bijvoorbeeld emballage. En daarmee wordt het steeds interessanter voor partijen om dit te gaan doen. Kijk voor meer informatie over de digitale vrachtbrief op onze website rtltransportwereld.nl.